Ja, als je in de natuur rondloopt, vertoeft, geniet je van de bloeiende bomen en planten, ziet vlinders dwarrelen rond bloemen en denk je dat de oorlog ver weg is, dat het vrede is. Dromenland treedt in een waaier van kleuren, van rozen, seringen en kamperfoelie. Noem de namen van de bloemen met een waaier van geur, munt, honing en lavendel. Lees geen verheffende woorden. Leef immers in de kleurige, geurige atmosfeer. Zwevend over wouden en woestijnen. Over spinnen, wolven, tijgers en soldaten. De wekker gaat. Ik sta op. Om de hoek in de Oekraïne moet ruim een jaar oorlog. In maart vorig jaar schreef ik deze tekst. Drama. Deze dag in de lentezon. Mijn terras in tuinpark Buitenzorg. Rozenknoppen zwellen. Koolweekjes wervelen rond appelbloesem. Betty de hond danst op tonen van Ravels de Wals. Boort een geluid in mijn hoofd. Donbass, Kiev, Marjonapoel, Poetler. Laat ik nog een olijfje nemen. Een stukje stokbrood met brie. Betty aaien. Met jou klinken op vrede. Tot slot een tekst die ik schreef op het thema van de Boekenweek. En dat was: ik ben alles. Dit alles ben jij. Zag je, hoorde je de optocht van de dieren naar de veilige ark. Voor de vloed die ons in storm en regen werpt. De wateren die kalmeren. En de duif die aanvliegt met de olijfstak. Jij bent dit alles. En dit alles ben ik. De zon die de bloemen doet openspringen. De geest laat dansen aan de rand van de vulkaan. De streling, de knipoog, bij het licht van de volle maan. Jij bent dit alles. En dit alles ben ik. En je blauwe boekje dat een haiku laat zien. Met handgeschreven Oost-Indische inkt. Zoet geurt de bloesem. De bij zuigt zoemend honing. Uit de diepste kelk. Jij bent dit alles. En dit alles ben ik. Dank u wel. Hij is zijn alles, Merik van den Torp.